Ja, we staan hier vandaag bij onze nieuwe hyperbare zuurstoftank. Die is bijna zover om in gebruik genomen te worden. Dat gaat gebeuren in augustus. In juli wordt het pand opgeleverd waar de tank staat. Het wordt gekoppeld aan de nieuwe Wondpoli. Dus iedereen die dat kent, het centrum wordt nog groter en moderner. En deze dagen zijn onwijs belangrijk omdat we niet alleen alles testen, of alles werkt, maar ook omdat alle personeel wordt opgeleid. Samen met de Turkse Hypertech, van wie de tank is, en de Nederlandse Eurocept, die heel erg bekend is met hyperbare zuurstofklinieken. Ik ben onwijs trots om te zien hoe ver we inmiddels zijn en hoe enthousiast iedereen van ons eigen team is. Zowel de technici als de wondverpleegkundigen als de artsen. Om te zorgen dat we dadelijk niet alleen hele goede, maar vooral hele veilige zorg kunnen geven. Hou ons in de gaten. Wij van Eurocept Clinics zijn op Aruba om het personeel te trainen. Nu volgen wij zelf de training van de fabrikant. Omdat in Nederland hebben we 2 andere fabrikanten van kamers. En we zijn hier met name voor het helpen van de medewerkers, zodat ze straks veilig en vertrouwd kunnen werken. Ik ben al heel erg lang bij het project betrokken geweest, eigenlijk al bij de aanbesteding. Gewoon uit interesse en vanuit mijn ervaring met hyperbare zuurstoftherapie. Op een gegeven moment is het tot een samenwerking gekomen omdat het echt inhoudelijk ging. En dat is nu, ik denk, een half jaar geleden. En ja, nu zijn we in Nederland, of nu zijn we hier op Aruba om de training te volgen. En dan van de zomer is de bedoeling dat we de echte training met alle medewerkers gaan verzorgen. Dat is zorginhoudelijk, ja. Nu is het echt techniek, dus het bedienen van het systeem. Maar van de zomer dan gaat het echt om de procedures. Dus hoe stappen de patiënten in, waar moeten de medewerkers op letten. Dus de medische kanten en de routing op de werkplek. Today we are installing our hyperbaric oxygen therapy chamber, the 14+2, which we use to treat for decompression sicknesses and carbon monoxide poisoning. So we are looking to admit lots of patients here. It's going very good. We have around 10-12 people getting a training here inside for the software and as well for the maintenance team. It's going beautiful for the last couple of days and today was a perfectly successful day. Our cooperation, it has been 2 years now that we have started our cooperation, and these are the last couple of days that we are looking to finalize. Maybe in 2-3 days we'll be done. Maintenance, we will be here every year, and then for any questions and maintenance issues, we will be more than helpful. No se perde.